Burgemeester Bien Bilker van Kolm neemt persoonlijk afscheid van de vlechteling. Aan het begin van de middag gingen ze vanuit Kolm naar het WTC Expo in Ljout. Ze hadden 17 dagen in de Van der Bijhal in Kolm zitten. Bilker had de hele dag nog bij de vlechteling West. Ik heb gezegd dat ik haar bedank, want ze bedanken u hield dit, maar wij zijn weer voorbeeldig. Ze zijn ook heel mooi werkend, ze zijn heel vriendelijk en ze hebben overal spandiensten verricht en handen uit de mouwen. En ze maken het zo plezierig en gezellig voor u, daar heb ik haar van bedankt. In Warkum helpen de vrijwilligers met het inpakken van het laatste goed in de bus. Daarna nemen de vlechteling afscheid en gaat de reis naar haar tweede bestemming in Friesland, Ljout. In totaal gaan er 4 bussen met 184 vluchtelingen van Warkum naar het WTC Expo. Sportcentrum De Rolpeel zal zo gauw als mogelijk weer gebruikt worden voor bijgelijks badminton en volleybal. Wij hebben de mensen eigenlijk haast net vernomen. Dus wij hier met onze gasten van het zwembad en zo, wij hebben er echt helemaal geen oerles van hand, kan ik wel zeggen. Alleen maar leuke dingen. Superleuke bewoners hebben we hier hand. De gemeente Zuidwest-Friesland had voor het oprijden van de sporthal de beschikking over extra helptroepen.